Welkom bij deze week. Maar het leukste, het beste en opvallendste van Omroep Friesland van de oude dagen. En Joet hebben we de volgende onderwerpen. Ravage troch neetwaar Zuidoost-Friesland. Romjen van Hin in Sjom. Minwaar bij de Freule in Wommels. Dit en meer in deze week. Ja, een ravage wierd in de zuidoosten van onze provincie. De zwiere buien van vannacht hebben daar een spoor van vernielings achterlaten. De gemeente Opstelaan is het huts getroffen. Op een mini-camping op een gediek slacht de Huddewienboot ta. Tinten en caravans worden vernield. Een van de caravans is 30 meter tot de loft slingeren. De beide vakantiegangers uit Venlo raad je verwoenen. Ze binnen naar het ziekenhuis in Drachten gebracht. De caravan is over hun heen gegaan, gerold. En ze zijn daarna strompelend naar het toiletgebouw gegaan en daar had hij dus een gebroken enkel. We hebben het niet zien aankomen dat het zo'n windhoos zou zijn. Het is een gedeelte van de camping wat de ravage is. En de andere helft heeft eigenlijk helemaal niks. Dus dat is ook zo heel vreemd. Op het stuit van de Huddewiensteden winnen 8 plakken op de camping bezet. De campinggasten rommen Joet alles weer op. We zijn alles een beetje aan het drogen en zo goed mogelijk. En dan gooien we het in de auto en dan is het einde vakantie. Ja, want jullie hebben het wel gehad. Ja, de tent is stuk. We kunnen niet meer. Ja. Ja, en de voortent die klapt als eerst allemaal dubbel. Dus ik stond hier met dit ding in mijn handen. Ja, en toen ging hij dwars het plafond en toen kwam het als kaart thuis allemaal naar beneden. We hadden echt geen idee wat er aan de hand was. We wisten alleen dat we heel snel weg moesten komen hier. Ja, ik ben niet snel bang, maar ik dacht wel dat het dit keer echt fout zou gaan, ja. Het neetwaar loopt vanuit de IJsselmarus-provincie. Op het spoor tussen Wolvergeen en het Jereveen, maar ik kom Mildam en Nijwanne hinnen, waar je Bjemmen om. Dan komt de Huddewien Opstelaan in. Een soort dwarpen ben getroffen. En als je zag hier op elkaar, dan kan ik wel zien dat Lippenhuizen daar ik zo'n beetje middenin zitten had. Gediek had toch nog een stukje mee gekregen. Oertop die had ik volop in zitten. Een stukje Frieske Pjel. Hemmer ik net vierten. Nou, dus wat al betreft hebben we toch een aantal plakken die behoorlijk rekken binnen. Mooi man in macht binnen de gemeente en de brandwacht. Vannacht en Joeterdijk dwaalt om de ski op te romjen. 100 Bjemmen lis op de dik en op Hoezen. We zaten in de jacuzzi en mijn man zegt, er komt een windhoos aan. En je zag het ook wel, die zwarte kanten en er zat zo'n witte veer in de midden. Toen zei ik, het zal wel. We hebben de stoelen ingeklapt. Nou, niet dat het geholpen heeft, want ze vlogen in de rondte. En er stond eigenlijk niks meer op zijn plek. En we hebben ook zo'n hele grote boom naast huis. Nou, al die takken gingen naar één kant. Maar het was ook zo weer voorbij, hè? Dus in een paar minuten tijd krijg je zo'n natuurramp, laat ik het zo maar zeggen. In Tjom ben die dik 9000 pieken vergassen door de Voedsel- en Warenautoriteit. Ze zijn besmet met een milde variant van de vogelgriep. Om te komen dat de ziekte oorslacht in een gevaarlijke variant moest rommen worden. Het gaat om de 4e uitbraak dit hier in Nederland. Bij dit biologisch plompveebedrijf krijgt Boeten Tjom rond kwartlien nog dik 9000 voor het erg zoene hinnom. Joen is de stal van boer Siebesma was leeg. Om zo'n uren van de morgen zet een ploeg van 34 mensen uiteindelijk met het romjen van alle pieken. De kippen worden in een big bag gedaan. Je kent ze wel, die ook in de bouw gebruikt worden. Je doet een aantal kippen onder in de big bag. Daar spuit je CO2 op. En de kippen die zijn eigenlijk met 3 ademhalingen zijn ze bewusteloos en bedwelmd. We willen echt 150% zeker zijn dat het allemaal goed verloopt. Dus ook een dierenarts controleert de dieren voordat ze in de container gaan of ze ook echt dood zijn. Hoe de milde variant H-zoon van de vogelgriep in Tjom kwam is, bloot voor eerst een rietsel. Mogelijk dat wilde vogels het virus oerbracht in de Udrin bij de stal. De biologische plompveehoudersvereniging vindt het onterjochte dat harensector daartroch zou volle kritiek krijgt naar de uitbraak. Volgens de vereniging is net wetenschappelijk aantoond dat biohennen gauwer ziek worden. Een kilometer om het troffen bedrijf heen geldt nou een verviersverbod voor pieken, aaien en piekendong. Taxateurs hebben bij de boer West hebben het compenseerd vanuit een speciaal dierziektefonds.
Boer is daar verder heel nuchter onder, gewoon ook zakelijk en accepteert het. Het is zo. De eerste acties zijn natuurlijk dat het ontsmet moet worden. Dan staat het nog een aantal weken leeg. Dan zijn we 6 weken verder. En dan op dat moment mag die pas weer kippen erin gaan doen. Of er worden een aantal kippen ingedaan, de zogenaamde verklikkerkippen. Die worden onderzocht op het moment dat ze erin gaan. Die worden na 3 weken weer onderzocht. Hij mag ook zijn eigen kippen er vast in doen, maar die ondergaan dan hetzelfde. Als je het uitrekent, dan praat je vanaf vandaag ongeveer 9 weken. En dan mag hij weer leveren. Het romjen neemt de hele dag in beslag. Vanwege het warme waar houden de rommers geregeld een extra drinkskoft. De dik 9.000 hin in onwijzige aaien binnen afviert naar rendak in het Brabantse zon, dat ze verneertigen worden. De 20-jarige Florine Timmer uit Utrecht, die juster verdronken is in de haven van Grauw, is toch een ongeluk om het leven kwam. Een misdrijf is uitsletten, zo had de politie het bekendmaken. Wel bleef het een raadsel hoe het famke in het water vallen is. Het dramatische ongeluk had grote impact op de hulpverleners en toeristen. Mijn mannenmacht wordt juist zocht in de hellingshaven van Grauw. Florine Timmer, die met haar vriendin met de boot op vakantie wier, kwam net waarom naar een jongetje stappen. Om 11:08 wordt het lichaam voen, een grote skok van de bootjemensen in de haven. Ja, heel erg voor de ouders. Daar hebben wij het jood al een paar keer omgegaan. We hebben zelf ook allebei de baan. Ja, dat is gewoon heel erg. Het ergste wat je ook komen kan. Ja, en als dan het famkijk zelf fotjes gaan, dat is een heel moeilijk moment. Ja, heel veel sterkte van de nabestaanden. De politie ziet het naar het sjoegen, die het wat meer vertellen kennen, maar die binnenhaast net te vinden. Wel docht Joert naar onderzoek blikken dat het famke net toch een misdrijf om het leven komen is. Wij gaan toch echt uit van een fataal ongeluk. Zij is waarschijnlijk op zoek geweest naar hun eigen zeilbootje. Dacht dat ze er al was, is toch de verkeerde haven opgelopen en is ze in het water gevallen. Juster wie de hellingshaven vanwege de ziekactie oorsletten, maar intussen weten de vakantiegangers de havens van Grauw weer te vinden. Maar het ongeluk van Juster liet de mensen voor eerst net los. De mensen zijn bedompt, ik ben stil, ben afwezig, dat soort dingen. Wij als team, havenmeesters, die merken dat voortdurend. En het had op u een hele grote impact om. En hoe ga je er dan mee om? Hoe ga je er mee om? Als je thuis komt, dan gaan de emoties los. De familie en vrienden van het slachtoffer binnen Juster opvang terug de gemeente. Maandje is er een bijeenkomst voor alle medewerkers van Waasterhem die het belutsen west hebben bij de ziekactie. De bedoeling is om maandag bij elkaar te komen en dat ze daar met elkaar over kunnen praten. Nog eens even de revue kunnen laten passeren. Om op die manier de zaak wat, voor zover het kan, kwijt te raken. Dat zijn de meest opvallende nieuwsreportages van de Oranje Wieken. Het nieuws en orenzaken over Omroep Friesland ben ik te vinden op Facebook. Zoek op Facebook/omroep. De balkeerder van Stiers die zit ik alles wat de huppel in het aan. Die wordt ik koud. Zien we hem langsma. Voorin bij Gerrit Winkel. Hij de bal is onbest even mee. Nee, hij wordt net onjong. Het is een keertje. Heel best opslaan door Sieber Blanksma. Op een onzaamwichtige stand. En daar hier het haast in de hand om daar ik nog een zitbal van de mooi zien. Lietskeertje. Fjouwergelijk. Het is Simmerblanks met die beide opslagsteen gaat. Misschien wel om Kevin Jordi Heemstra wat van de wies te brengen. En dan wordt de bal keert. Toch de man die het beroep balkeerder had. En dan mooi Sois onder Telegraaf. Van de parcours van Stiens. Heel safe opslaan van Kevin Jordi. En nou moet Gerrit natuurlijk mooi
Mooi een Viesla komen. Hij mooi alles weer hier. Eigen tichtzoek zitten en branden. Want het is een hele lietse keert. En dat doet ik, maar hij komt lang net onder het perk daar. Maar dat is hem dan ik wel voor jong. Je probeert hier wat. En dan het misleert, dan krijg je dan neer tot aan. Want het slag het, dan ben je de beste die er is. Ik denk dat Kevin Jordi Hiemstra de verbeste van zijn rekening hier neemt. Die zit gewoon maar de opslag hoe goed in de partij. En dat dochter ik. Op die wichtige stand van Sois gelijk. Wit stiers nog een keer om te klampen. En waarom te komen tot 4 om het rijden of rint het parcours van de Riep naar de 4 van het 2. Kevin Jordi Hiemstra. Bal is zien. Dat is al heel wichtig. Hey, en dan hebben we die schrapen. Net schrapen, maar hebben we 2 slijn onder de Oosterhoog wie het Bada. Maar alle credits gaan in dit geval naar Kevin Jordi Hiemstra van Stiers. Want wat we deze poer best op Sois gelijk. Ja, echt tussenin. De kist ik zin dat de Verriens of de Verriens van de Riep natuurlijk wel heel weinig perk heeft. Maar het is weer een partij, want het is gewoon 4 om het rijden. Wil ze 2 elkaar nog even oorzogen, want er komt een wievlaag binnen. We zullen haast wel een kachel hebben. Want het is hier koud op het plak waar wij zitten. Kevin Jordi Hiemstra voorin op Sander King, maar die heeft een knapper, maar het wordt een lietskeertje. En nee, ik zag maar op mijn koptelefoon en maar op van Simmer in Friesland. Dat klopt als een bus. In je missen daar in San Simmer, dat maar kennen. De lietskeert van Sander Kingma. Ja, we kunnen spreken over echt een opslagfinale. En dat in het perken, nou, met deze bal, ik ben slaanbare bal, wordt eigenlijk niks meer hier. Gerrit Winkel, hij haalt er met de race ski voor de heup heen. Ik jet hem je klappen en dan gaat de bal boeten. Ja, dan was ze de punten net waar Jan Ondroriep. Koerstje dat hij even wat omhellen. Skin het waar dus van het doel van Ron Riep. Terug de perkmeester van Gerrit Winkel. Op een eigen Gerrit Winkel. Die is er bij voor. Sander King, mag je die bal kwijt? Ja, de bal gaat kwijt. Het leek wel dat hij er eerst zelf weg van zou stappen. Dat hij dacht van bliksem, maar hij is wel voor in. Ja, klopt, ja, inderdaad. Hij zo voortrennen, ja. En dan ben je dus een fractie te let en shit zijn bal kwijt. Daarmee is het twakkelig worden. Op een eigen Gerrit Winkel. En nou brengt er hem achterin, maar boeten het perk. Ja, ze beginnen nou wat te tellen, Gerrit Winkel. Ja, want het wordt nou weer 4-2 voor de Riepsters. Op een ei Gerrit Winkel. Achterin bij Wiert Bada. En dan is die bal boppen. Ja, op een wichtig moment. Op de fjouwer de direct even inspakken. Bezit 6-2 van het parcours van Droriep. Je nog eens die bal die Wiert Bada krijgt. Ik toch de eerste keer dat ik dat geweet heb, maar dat is net het geval. Goed boppen. En daarmee 6-2. Ja, als leider van de partuur dan moet je ook zulke punten pakken. Wie kan slaan maar de bal. En hij kan zich op deze keer 7 minuten leven, dacht ik. Hij mag alle risico nemen op een 6-2 staan en een hele lietse keert.
Wiert Bada. Oh, hij is best uit, ja. Hij is best uit. Van Kevin Jordi Hiemstra. Bieden hun nog even vast in het eerst. 6-4. Hij is heel best uit. Alleen nog ja, op zijn liedje keer dan moet je toch misschien wat meer wegen in de dingen achter hem. Maar goed, wie het baden heeft zich net ontouwd, blijkbaar. Nee, hier bij de man wil van de keer hier misschien wel een plattere bal in gedachten. Het slag had ik net alle keer, nee. Wie het baden op een nee. Die 6-4 staan. Brengt er nog achterin bij Gerrit Winkel. Oh, dat is de tweede stuit, dat is de tweede stuit. Ja, skiers op de logo weer met de voet bij, dat is de tweede stuit. Een keers. Blijven er mogelijkheden nog voor Stiens. Ja, tweede stuit, duidelijk te zien. Op zijn Wiertveld, ja, dan stuit hij ze vaak. En altijd wat zachter wordt, stuit hij er wat omheen en stuit hij ze net trom. Want ik dacht dat hij verwachtte hier, dat hij trost uit hier en dat hem zou pakken koel. Kijk, de coach heeft het gehoord. Die loopt in van de trainingsjasjes van de jongens aan. Hele belangrijke slag dit. Ja, Kevin Jordi zit al even met de bal. Moest lang wachten. Hij is goed op, hij is goed op, hij is heel goed op. Ja, dan mag we toch Stiens nooit aan dat ze verscorend beet houden. Er in Leeuwen bleven en terugvjocht. Want Jogger is even onder. Die bal die zakkert er onder de hand van Sander Kingmaboy. Ja, Kevin Jordi Hiemstra is als jongste in de finale. Ik denk gewoon een motor in het petuur van Stiens. En ja, die houdt het spulletje in de race. Die heeft er eigenlijk nooit een bal uit. En daarmee is het 6 gelijk worden. 4 om het rijden en 6 gelijk. Wit Kevin Jordi Hiemstra nog zijn toverbal naar het perk te brengen. Brengt hij die bal, die is goed voor Sander Kingma. Die is goed voor Sander Kingma. Ja, die is boppen. En dan moeten we nog wel sissen dat het 4 om het rijden worden is. Van het bedoel van riep dat Sander Kingma op 12 scorend wichtige momenten die bal boppen slaat. Namelijk, hij doet het 2 keer op 6 gelijk. Ja, Saviri, zij hindert ze straks hoe dat er Joert eigenlijk niveau net helpt. Maar als je dit in de finale doet, dan, ja, dan help je je peturen mooi aan op reis. Wil het de scheidsrechter even naar je bal nodig. Hij is er beter nog in. Hè? Vier om het rijden. Ik denk dat deze finale no zien een wel financieel. Want Stiens hem nog wel een keer opladen. Kevin Jordi Hiemstra bij hem een geweldige zitbal. Ja. Klasse Jerzaat. Hij hem dan weer rjocht het. De regen rjocht het. En trok zet. En ik moet eerlijk zeggen, die bal op 6 gelijk wie ik net meer op. Maar die wil gewoon verscoord bij het van Sander Kingma. Ja, en wie krijgt iets heger door die oren. Maar ja, kleer. Maar alle lof voor Kevin Jordi. Want de meesten die in de hol al in de schutter worden. Ja, die in de bruier, jong. Dat dacht hij net. Nou zie je er eens een keer achterin bij wie het baat. Die is niet super wat verrast toch. En dan gaat er onder de kant, wil ze er hem zelf ook kennen hier. Dan let er het werk aan Gerrit Winkel. Ja, het liep wel dat er een riep zou uit die bal is on. Ik dacht dat hij het op zijn beeld kreeg. Dat lijkt het wel een beetje. Ja. Maar Loke Biermer zit aan de goede kant als scheidsrechter. Ja, die stelt ik ook al. Die stelt ik ook al. Ja. Maar we kennen je misschien zien in de verhelling. Ja, hij krijgt hem op een grill. Ja, hij krijgt hem duidelijk gewoon. Hij krijgt hem op een grill. Hij hier de punten kwijtwezen, man. Is net bad. Een gelukje voor Stiens. Gerrit Winkel. Wemplant, maar hij zit erin. Hij zit erin. Ja. En dat is Sander Kingma lult, want die is er net bij is. Maar de karma is er wies toch heel decidair van
Ballen zien. Even kijken, weet dat je als je kennen, dan is dit Sander Kim voor ja, nevens mij eerder wel in hier. In elk geval, het is een schinnenvjouwer van Stiers. Dan helpt dit ik net. Sander King maar een bal zien naar de bobber slaan en dan slachten die in het publiek. Schinnenvjouwer dus van het betoer van Stiers. Wat toch een dreun kregen op die staan van Fjouwer om het rijden. Zoals gelijk terug een bobberslag van Sander King maar. Maar het nou gewoon ondersteunt weer aan. En is het opnieuw de beurt om Gerrit Winkel. Weer een hele platte bal, maar die is wel voor. Die is de kwaad. Dan shot er even naar de keurmeester van wat was nou. Die wies nou ik voor. Dat weer nou ook heel duidelijk. Fjouwer te waar. Maar goed, het kan natuurlijk zijn eerste wat beïnvloed. Een bal op een knibbel. Ja, dat kan bot nooit eerlijk wezen voor de Riepsters. Fjouwertwa. Die is heeg en dan slaat Sander King met de bal kwijt. Het werd direct de meest voor Gerrit Winkler. En ondersteunt worden op dit stuit de punten maken van Stiers. 6-2. En zo dat Stiers dan bemachtigd wijzen om echt dan weer rond te komen in de partij. Nou ja, ze lieten tot heen de kop net hingen. Hier het praatje en het lachje bij beide man. Zowel bij Kevin Jordi als bij Gerrit. Dan is het Wierbaden die het wat doorzingen dacht net. En keert bij de middellijnen. Brengt hem boeten het perk. Ja. Daarmee is Stiers weer waarom in de partij. De ontsluiting is daar. 4 om een Fjouwer. Ja, Stiers is nog net van plan om het op te halen. En daar is tot nu toe eigenlijk geen enkele reden voor. Wierbaden, hij mag het op een nijbeziekje. Platte bal en dan wordt hij goed rekken zoek is het terug. Kevin Jordi Hiemstra, maar ik liep goed keert het terug Sieber Blanksma. Want die weer verscoren eraan bij hem die bal. Die trouwens nog een heel lang naar de kweer jong. Ja, heel belangrijk werk van Sieberen. Die nou het onder opslag werd wel mooi. Het is Gerrit Winkel die het weer van insteekt. En Kevin Jordi Hiemstra die het achterperk van zijn rekken neemt. Sieber Blanksma. Voor in Gerrit Winkel. Die let hem steeds en die denkt dat er misschien boet niet is. En dat is Kevin Jordi Hiemstra net op vertocht. Die schrikt ervan en mist dan de bal. Ja, zeer gedurfd opslaan. Nog eens Gerrit Winkel die doekt er voor. Die denkt hij draait naar boeten daar. Ja, dan... Ja, hij ziet eigenlijk nog een heel eind. Ja. Misschien het waar dus van het bedoel van Dronriep. Het is Sieber Blanksma die de opslag was zien door verzwargd. Voorin bij Gerrit Winkel en die heeft dan een knapper zodat die bal geweldig weer gaat. Ja, en nou leeuw het net dat ze het nog redden, Johan, want het komt nog wel heel tijd bij van Dronriep en ze staan er lekker op die stuit. Ja, dit zijn hele dure punten die Gerrit Winkel houdt. Eigenlijk, waarschijnlijk weer een goed slaanbare bal. Hij slaat hem op erboven, net verstandig. Dan is Gerrit Winkler achterin en krijgt er hem daar ik weer. Maar hij weet er nog een keertje wat hem uitzien. Ja, Sieber Blanks, maar die maakt het nog hele belangrijke punten van zijn parcours. Want het ben net al de dikke keertje.
De concentratie bij Wiert Bada. In het achterperk. Ze houden me even goed een man achter, dus je zoen, ze zei, de bal komt achterin. Ja. Kevin Jordi die wil op de boppen. Het is Gerrit Winkel die het muziekje maar deze laatste keer te behouden. En hij brengt hem achterin. Wel heel mooi, hè? Wel een hele mooie bal. Ja, dat is je echt een toekiet van Wiert Bada, waarom hè? Hij prakasseert er net door om die bal aan Giesel mooi te aan. Hij weet dat die hoeken vrij is. En dan looit een mooi del. Want dat Kevin Jordi desdien hier er wat oordier. Het is Skirresois wat het bedoel van Droriep in deze finale. Zij heb ik de 4 jaar voor. Nog eventjes wat uitlis van de coach. Sander Kingma zit weer te plak in het perk. Voorin. En het is Kevin Jordi Hiemstra. Die het nog even een keer succes is gebeurd terug. Gerrit Winkel. Want het is een ondankbare taak om op 5 om het fjouwer achter en Skirresois achter op te slaan. Hij brengt de bal achterin bij Wiert Bada. Die mag het er gebroek van om dat hele lietse keertje te pakken. En dan is de 100 al de vreulen. 2000 trekje een prooi worden van het parcours wat van tevoren ik de favoriet weer. Eerst al Nederlands kampioen waar toch de Boomspartij te winnen. En nu hier de vreulen, de Wikselprijs, de Zomere Villa mooi nooit Droriep te hebben. En Stiers is de verliezer, maar degelijk keert en zijn mooie grutskwijs op het tweede plak. Van hieruit de groetnis van Uitwommels. Mooi als winnaar, Droriep. De premie is van de betoer van Stiers. En dat weet alweer. U zoekt maar de beste en leukste reportages van Omroep Friesland van de Oranje Weekend. Na je weekend ben we er weer. Graag tot dan.